Snijntemoorn begon bij Wietse Veenstra krekt als oors. De laatste tarriedingen op de orgel en daarna op naar het tjerken. Dus is het een speciale dag. De 80-jarige Veenstra zit namelijk al 74 jaar achter het orgel. Goedemorgen. Welkom. Men zei dat het bijzonder is, ja. Ik ben begonnen in 1949. En als ik dat eertal neem, dan kijk ik er een beetje van. Want dat is 4 jaar hier na de Tweede Wereldoorlog. Toen ben ik dus al bezig. En dan ben ik nog. En ik kon toen net bevroeden dus dat ik dat 25 jaar dwaashoefde. Maar Als 12-jarig jonkje mocht Veenstra de organist in Sint-Tjerke in Siggerswoord vervangen. Zo'n tijd is de leefte voor de orgel neer voortgaan. ik denk wel eens, wat is er mooier dan muziek? Muziek in het leven. Een leven zonder muziek kan ik me net voorstellen. Als de gemeente het volle borst jongt, we gaan net zo volle mensen zijn meer in Sjerken, maar die groep die er dan is, die dan mijn van de jongen en dat je dan als organist de leiding aan maaien, dat bevalt me nog steeds goed. In Protterhoezen, dus die in christelijke gezin, is die dan een harmonium. En dan ben ik sta en dan ben ik een Protterhoezen, dus die een harmonium, daar waar niks meer dienen. Maar als jonkie joeg ik wel aan dat ik dat wel leuk vond. En ik kon wel aardig jongen, volgens hij en mem en volgens de meester. En zo ben ik dus op een gegeven moment een beetje begonnen te spelen. En dan zei nou, maar dan moest orgelles aan. Nou, dat is dus gewoon, ik kan hier 4 jaar orgelles aan en tol weer. En toen mocht ik spelen in Sjerken. Al 63 jaar is Veenstra de organist van de Tjerke in zijn wemplak de Harkema. En ook daar vinden ze het jubileum bijzonder. 174 jaar lang altijd de gemeente begeleid en dat ik op een goede manier in heb. Dat is natuurlijk een dag om net te vieren, een uur om net te vieren. Dat we hier een schof kunnen tawerken, nou is het tjenst. Ik had het net verwachten dat men zou inkleid hier, maar nou, keurig netjes hadden ze dient, dacht ik. Je ontkomt er net aan, die een hakkelvager zijn. Het hoeft hier voor mij net hoeft, maar ja, 24 jaar, dat is wel lang schof natuurlijk. Dus het is wel iets bijzonders en nou, dat ze daarna daar staan schonken, dat is wel terecht. En ik ben er zeer content mee dat ze die doen.